we hebben het over de allergrootste. En dan is het ook heel logisch, of juist niet natuurlijk, dat er nog geen stadionnaam vernoemd is. Zeker in Amsterdam. Nou ja, dat is een schande. Kijk, dat vind ik alles zo mooi. Als je in Liverpool op het vliegveld aankomt, dan loop je meteen tegen dat grote standbeeld van John Lennon aan. En John Lennon Airport, zegt George Best. Trouwens in Belfast ook George Best Airport. Dan hoeft Schiphol niet meteen de naam van Cruijff te krijgen. Maar zo'n arena, de Amsterdam Arena, wat zegt dat nou? Ja. Dat stadion krijgt 100 keer meer status dan dat het Johan Cruijff Stadion heet. En voor op het plein een groot standbeeld van hem. Dat is Amsterdam Promotion, dat is Ajax Promotion, dat is Nederland Promotion. Maar daar wordt over vergaderd in achterkamertjes en allerlei problemen zijn er. Ik vind het echt te gek voor woorden hoe we in Nederland met dat soort sterren omgaan. Ik vond het ook bezopen. Dat meen ik echt. Ik ben er niet ziek van geweest, maar toen ik bij Heerenveen wegging omdat ze dat Abelensstraat stadion genoemd hebben, daar heb ik nooit wat van begrepen. Dat is voor jou ook een belediging geweest. Dat is een absolute belediging voor mij geweest. Ja. Ik had het niet meer als normaal gevonden als dat het René van der Gijp stadion had gegeven. En dat beeld. Dat meen ik uit de grond van Mart, ja. Dat beeld van Abel. Dit is bezopen wat ze nu gedaan hebben natuurlijk. Ja, schandalig. Ja, schandelijk. Maar dat heeft Veen dan beter opgelost. Die hebben de stadion wel naar mij genoemd, de lange leegte. Ja. En toen hebben ze het helemaal weggehaald. Dus toen zijn ze maar helemaal gestopt.